Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anouar. Vandaag ga ik je laten zien hoe je zink soldeert en hoe je een zinken dakafvoer in een zinken goot maakt. Het is allemaal niet zo moeilijk als je maar weet hoe. Maar voordat we verder gaan jongens, voor de nieuwe gezichten, ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. En vergeet niet een dikke duim omhoog te geven. Laten we gelijk verder gaan en ik ga tussendoor wat tekst en uitleg geven. Hier ben ik het laagste punt aan het meten. En het was een hele vervelende week. We hebben heel veel regen gehad. Dus we moesten echt tussen de buien doorwerken. Maar gelukkig, het is gelukt. Hier ben ik het water aan het wegzuigen. En Abdul die was wat zink aan het weghalen. Die lette even niet op. En die duwde zo mijn camera van twee verdiepingen naar beneden. Gelukkig, niks aan de hand. Camera is heel. Ja, hier begin ik dus met een slijptol een stukje uit de zink weg te halen. Doe wel even je bescherming op jongens. Veiligheidsbril. Oordoppen en een stofmaskertje. Ik heb het hier gewoon met de slijpschijf van staal gedaan. Dat ging ook hartstikke goed. Maar je kan eventueel ook met de reciprozaag of de fijnzaag doen. Nou, de uitsparing van de afvoer is gemaakt. Nu ben ik de laatste finishing touch aan het brengen. Want ik wilde dus dat het hout lager zit. En dat doe ik zodat mijn afvoer natuurlijk op het laagste punt zit. Dan is het nu tijd om de afvoer op maat te maken. En zo gaat het natuurlijk jongens. Op het werk heb je natuurlijk niet al het gereedschap wat je graag zou willen hebben. En dat betekent dat je af en toe moet improviseren. En dat is het juist het leukste van het werk. Hier klop ik de afvoer netjes in model. En je weet het, passen en meten is de meeste tijd aan versleten. Nu knip ik hem hier in om hem haaks te buigen. En je ziet het ook dat het zink een beetje aan het oxideren is. En dat komt omdat het constant aan het regenen was. En het liefst heb ik natuurlijk dat ik dit op een heerlijke 22 graden uitvoer met een heerlijke colaatje of een fantaatje. Ik ga zo meteen het zink ombuigen. Dit is mijn zettang. En deze heb je in dus een rechte zettang. En een haakse zettang. Ik heb wat strak kloppen met mijn zinkklopper. En deze zinkklopper die heb ik al meer dan 22 jaar. En dat zie je ook een beetje aan mijn klopper. Hij is aardig beschadigd. Maar goed, dat is eentje met heel veel werkervaring. En ik vind het altijd fijn om met een rechter en een linkere knipschaar te werken. Er zijn sommige monteurs die gebruiken alleen maar de doorloopschaar. Ja, ik vind dat niet zo handig. Ik vind dat ik zo heel precies kan knippen. Hier ben ik het hout een beetje aan het beschermen en dat doe ik gewoon met quick primer. Dan is het nu het leukste werk. Hier knip ik even een uitsparing uit.
En dit gaan we zo meteen vastsolderen. Ik heb inmiddels al de soldeerbout aangezet, dat hoor je op de achtergrond. Normaal gesproken, als het zink lekker schoon is, hoef je het niet te schuren. Ik doe het wel, omdat het, daar zit dan een aardige patina-laag overheen en die wilde ik weg hebben. Ik ga hem nu een hechtje geven. Ik heb een klein beetje soldeer toegevoegd op een soldeerbout. En zo heb ik hem gehecht. Ik gebruik overigens soldeer 50-50. Dat houdt in 50% lood en 50% tinsoldeer. Het is ook belangrijk dat je het zink goed aan elkaar drukt of in model slaat, want dan krijg je dus een hele goede capillaire werking en zuigende werking. Hier geef ik hem ook even een hechtje. En dan is het de bedoeling dat je je soldeerbout op de overlappende deel neerzet, zodat je een goede capillaire werking krijgt. De camera staat net niet goed ervoor, maar oh ja, je ziet het toch wel goed. En je ziet dat je dus zo een hele mooie soldeernaad creëert. En ik druk hem zo even met de soldeerstaaf aan, zodat hij op zijn plek blijft. En geef hem even de tijd totdat hij uitgehard is. Ik ga hem niet omdraaien. Hier geef ik hem ook even een hechtje. Even wat beter in model slaan. En je ziet dus dat ik probeer altijd mijn soldeerbout op de overlappende deel te zetten. Soms is het niet zo makkelijk. Hè. Dan moet je wel omdat je gewoon te weinig ruimte hebt of iets dergelijks. Ja, en dan is het gewoon roeien met de riemen die je hebt. En je ziet dat dat helemaal niet zo moeilijk is. Je moet het gewoon een paar keer gedaan hebben. Ik had ook best wel last van mijn soldeerbout. Het is een oudere soldeerbout die ik al een tijd heb, maar die brandde niet zo lekker. En soms kwamen zelfs de vlammen eruit, waardoor je echt jezelf lelijk kan verbranden. Maar uiteindelijk is het toch gelukt. Hier ga ik de volgende stukje doen. Het wijzigt vanzelf eigenlijk precies hetzelfde. En kijk hoe dat zink, hoe dat verkleurd is. Daar zit er echt een flinke patina laag op. Of een oxidatielaag noem ik het maar. Nou, hier pak ik even een hechtje. Hop, dan zit hij net even op zijn plek. Zorg wel dat je, voordat je hem hecht, dat je natuurlijk je afvoer op de juiste graden zet. He, dus wanneer je hem hecht, dat hij dus natuurlijk op de juiste hoek blijft. Nou, dan gaan we weer. Dit is in de Nito. Geen stress, gewoon rustig gaan, het soldeer brengen. En u ziet dat mijn vrouwtje daar aan de andere kant, die kwam naar buiten met een vleermuis in de hand. Dat was wel grappig. Die lag ineens midden in haar woonkamer. Nou, Joost mag weten hoe dat, vlek van die vleermuis weet hoe dat is gegaan. En kijk eens wat een mooie soldeernaad. Netjes gevloeid. En dit is echt het leukste werk van het dakwerk. Hier ben ik het zink goed aan het schuren. Je doet het met een schuurpapier natuurlijk. Maar je hebt daar ook een andere spul voor. Dat heet Piranha. Dat is dit spul wat ik gebruik. In principe kan je hem hiermee ook heel goed schoonmaken. En je kan er zelfs mee solderen. Alleen ik kies ervoor om hem gewoon daarmee schoon te maken. En dan maak ik hem met doekjes of vochtig doekjes. Haal ik het Piranha spul weg en dan soldeer ik gewoon met normaal soldeerwater. Want dat spul wil je eigenlijk niet tussen je zink hebben, want hij blijft aardig doorvreten, waardoor je kwaliteit van je zink
flink naar beneden gaat. Ik zet dat potje veilig weg, want dat is echt een giftig spul. Kijk, deze past. Maar we zijn er nog niet, jongens. En hier zie je dus het voordeel als je dus verschillende type scharen gebruikt. Je kunt dus elke hoek kun je heel mooi knippen. Maar jongens, vergeet niet even een dikke duim omhoog te geven. Maar die draven. Dat is goed dat je dat hebt. Ja, het is even jongens. Nou, even in model kloppen. En dat doe je altijd met een bankhamertje. Nou, de afvoer was te lang, dus we gaan hem iets korter maken en dan een beetje mooi in model knippen. Dit is soldeerwater. In de beschrijving laat ik een link achter waar je dus de soldeerspullen kunt bestellen. Maar je ziet dat ik nu overal hechjes geef. Het voordeel daarvan is dat je hem op de juiste plek vastzet. Maar mocht die net niet goed zitten, dan kun je hem gewoon heel makkelijk los solderen. En dan kun je hem alsnog op de juiste positie zetten. Dan ga ik nu de verticale naad solderen. Dat zijn vaak het moeilijkste. Ik heb hem eerst gevloeid. En nu geef ik hem hechjes, dat noemen we ruggen. En dit zorgt ervoor dat je dus een hele sterke soldeernaad hebt. En je ziet dat ik echt heel veel moeilijkheden heb, want de bodem is maar 9 centimeter. En je ziet dat mijn soldeer net erop past, waardoor het solderen gewoon wat lastiger is. Maar met een goed bakje koffie en een lekker broodje of een hele koekje moet het lukken. En zo zie je maar, dit is gewoon een hele goede soldering, een sterke soldering. En deze naad loopt nog een beetje schuin naar beneden af. Je kan hem ook ruggen, maar ik heb de vorige keer gekozen om te solderen. Dit stukje is wel wat steiler, dus dit heb ik gewoon gerugd. En je ziet dat ik hier weer mijn soldeerbout op de overlappende deel plaats. En dit is gewoon prima. Hop. Kijk eens even jongens. Dit is overigens een extra afvoer omdat de afschot van de dakgoot niet meer goed is. En de opdrachtgever wilde niet zo ver gaan dat we de hele houtconstructie zouden aanpassen. Dus hij zei van joh, ik vind het helemaal niet erg als er een vergaanbakje komt en die zo boven langs mijn raam loopt. Vind ik helemaal niet erg. Het gaat erom dat het gewoon doeltreffend is. Nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vind je hem leuk? Geef een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye!